In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En voor ik begin een warm welkom aan al onze kijkers op de sociale media van Extra, op Tele Curaçao, op NOS TV in Bonaire en Salto TV in Amsterdam. We beginnen met het nieuws met een bericht dat een ontvoerde ondernemer opgepakt is voor drugshandel. Dat vraagt enige uitleg, want de man die gisteren is opgepakt nadat de politie in samenwerking met de Koninklijke Marechaussee, de douane, de RST, die hebben invallen gedaan in verschillende bedrijfspanden en woningen en uiteindelijk een 41-jarige ondernemer opgepakt. Die man wordt verdacht van betrokkenheid bij drugshandel op lokaal en internationaal niveau. Maar diezelfde man is degene die in januari in Veres is ontvoerd. Dat duurde niet heel lang, maar hij werd toen meegenomen door mensen in een auto en later op de dag weer uit de auto gegooid. Hij heeft aan de politie verklaard dat er verder niks betaald is of iets dergelijks. Maar de politie geloofde die verklaring niet, is verder gaan zoeken en dat heeft de invallen van gisteren tot gevolg gehad en de arrestatie van de 41-jarige ondernemer. Camelia Reumer trof een rotzooi aan. Dat zei de oud-minister van Gezondheid. Ze was minister van Gezondheid tussen 2017 en 2000 voor de enquêtecommissie HNO in het parlement gisteren. Toen ze aantrof was er een rotzooi op haar bureau over de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Ze geeft aan dat de trajecten die waren opgezet voor de bouw van het ziekenhuis niet goed waren. Er was weinig visie. Er waren twijfels over de gemaakte afspraken. Kortom, het zat niet goed in elkaar. Daarom heeft ze deskundig advies ingekocht. Dat kostte geld, zo gaf ze aan tijdens de commissie. Maar het was nodig om daadwerkelijk het hele traject weer op orde te krijgen. Volgens Camelia Reumer heeft ze altijd naar eer en weten haar werk verricht. Vandaag komen Leo Rigaud, directeur van de SFT-bank, en Gilbert Martina, directeur van het ziekenhuis, aan het woord voor de enquêtecommissie. Hoge Raad bevestigt veroordeling. De Hoge Raad in Nederland heeft gisteren uitspraak gedaan over de veroordeling van de bekende Curaçaose persfotograaf Umpie Welvaart. Een veroordeling in hoger beroep op Curaçao is geratificeerd door de Hoge Raad en dat betekent dat Welvaart een celstraf van 4 jaar moet uitzitten. De fotograaf was in eerste instantie vrijgesproken, maar werd veroordeeld in hoger beroep voor de invoer van 16 kilo cocaïne en ook vanwege het beïnvloeden van een getuige. De advocaat van Welvaart stapte na de veroordeling in hoger beroep naar de Hoge Raad, maar die heeft de veroordeling nu bevestigd. Onderwijs is wel vertegenwoordigd. Dat zijn de woorden van Darius Leo Plantijn van CITEC. Er is de afgelopen tijd veel discussie geweest over de vraag van onderwijsvakbond Doen om opgenomen te worden in het centraal georganiseerd overleg ambtenarenzaken. Daar zitten nu 5 vakbonden in. En Doen zegt dat zij ook daarin zitting moeten hebben, omdat zij heel veel docenten vertegenwoordigen die werken bij bijzondere schoolinstellingen. Dus niet bij de dienst openbare scholen, DOS. Al die docenten zijn ambtenaren, maar bijvoorbeeld bij RKSC of bij de protestantse scholen, dat zijn gelijkgestelden. En volgens Doen vertegenwoordigen zij voldoende van deze mensen om opgenomen te worden in het CGOA. En nu zegt Darius Plantijn van de CITEC, is allemaal niet nodig. Wij vertegenwoordigen docenten in alle onderwijsinstellingen. Wij vertegenwoordigen heel veel ambtenaren, heel veel gelijkgestelden. Dus het is niet waar dat zij niet vertegenwoordigd zijn. Het belooft nog een lange verbale strijd te worden. En het doel van Doen is om uiteindelijk zitting te kunnen nemen in het CGOA. Veel schade bij een ongeluk. Dat gebeurde vannacht ter hoogte van Bethesda. Daar reed een auto, naar het zich nu laat aanzien, door het rode licht en knalde tegen een andere auto op. Dat leidde tot heel veel blikschade en ook gewonden die naar het ziekenhuis moesten gebracht worden. En het is zeker niet de eerste keer dat juist op die plek ongelukken plaatsvinden. Er hebben veel vervelende ongelukken, hele erge ongelukken daar plaatsgevonden. Dus een waarschuwing aan iedereen om, als je daar ter hoogte van Bethesda rijdt, ook 's avonds gewoon aan de regels te houden. Gebrek aan medicijnen op Curaçao, dat is een bericht in de Extra waarin staat dat er een tekort is aan verschillende medicijnen op het eiland. Daarbij zorgt vooral het gebrek aan medicijnen voor diabetici voor veel problemen. En dat gaat onder meer om het middel Ozempic.
Een oorzaak van de problemen is dat mensen dat middel niet alleen voor de behandeling van diabetes gebruiken, maar ook om af te vallen. En daardoor gaat het sneller uit de schappen dan gepland. Mensen moeten tot mei wachten. Sommige diabetespatiënten zijn overgestapt op andere middelen, zoals onder meer Victoza. Maar elke keer dat een diabetespatiënt een ander merk medicijn gebruikt, heeft het lichaam tijd nodig om eraan te wennen. En daardoor ontstaan vaak bijwerkingen. En dan gaan we naar Aruba, want dat restaureert een iconisch gebouw in Oranjestad. Gisteren werd daar een feestelijke opening voor gevierd. Het is belangrijk dat het gebouw, het gaat om Cas Veneranda, dat is op de Wilhelminastraat en dat is gebouwd in 1936 door de toenmalige consul van Spanje. Het is een gebouw in de Latijns-Amerikaanse neo-barokke stijl en het is vernoemd, de Cas Veneranda, naar de echtgenoot van de Spaanse consul. En nu is het in slechte staat en is er een grote stap gezet om het weer op te knappen. En dat is een belangrijke stap waarbij minister Geoffrey Wever heel erg blij is, want het is, zoals hij zegt, een parel van de binnenstad. We gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met een brief die is gestuurd door 3 pastoors aan de Hoge Raad in Nederland. En het gaat over het openstellen van het huwelijk voor homoparen op Curaçao en Aruba, of het openstellen van het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht. De pastoors zijn het daar, hebben ze al eerder aangegeven, niet mee eens, maar nu hebben ze een uitgebreide brief geschreven aan de Hoge Raad. Het gaat om Said Flores, hij is voorzitter van de Associación Pastor Nan Cristian. Gilberto Martes, hij is voorzitter van de Iglesia Nan Cristian de Aruba. En van Orlando Wilson, voorzitter van de St. Martin United Ministerial Foundation. Hun argumenten zijn verschillende argumenten. Onder meer dat de argumenten van de rechter om het homohuwelijk of het huwelijk open te stellen in strijd is met het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. Maar ze benadrukken dat er niet een hele grote basis op Curaçao en Aruba is om dit te accepteren. Daarbij verwijzen ze onder meer naar een spontane handtekeningenactie op Aruba, waarbij meer dan 16.000 mensen tegen het openstellen van het huwelijk hebben getekend. En het feit dat wereldwijd slechts 35 van de bijna 200 bij de Verenigde Naties aangesloten landen het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht erkennen of hebben gelegaliseerd.
In de brief geven ze aan dat wat hen betreft homoseksualiteit een schending is van Gods innerlijke wet. En ze doen een beroep aan de Hoge Raad om zich tegen het openstellen van het huwelijk te keren. Het is zoals gezegd niet de eerste keer dat de christelijke kerken op de eilanden zich tegen het homohuwelijk keren. Dit is een uitgebreide brief aan de Hoge Raad. Het is de vraag of de Hoge Raad zich hierdoor laat beïnvloeden. Maar in ieder geval geeft het aan dat er op Aruba, Curaçao en Aruba, Curaçao en Sint Maarten samengewerkt wordt tegen het openstellen van het huwelijk. Maar de rechter zal in mei, de Hoge Raad, zal in mei hier uitspraak over doen. Dan gaan we naar Nederland, want daar heeft Omroep West een podcastserie gemaakt. Dat gaat over de supermarktmoord. En dat is een treurige gebeurtenis. Op 20 juni vorig jaar werd een medewerkster van Albert Heijn aan de Haagse Turfmarkt doodgestoken door Jamel L., zoals die wordt genoemd, een Curaçaoenaar. Iemand voor wie al tientallen keren is gewaarschuwd. Hij was op Curaçao tot TBS veroordeeld, maar dat is hier niet. Wegens geldkwestie is hij uiteindelijk gewoon naar Nederland gegaan. En dat had die moord tot gevolg. Maar 2 journalisten van Omroep West hebben gekeken wat zich precies heeft afgespeeld in het traject rond Jamel L. tot die supermarktmoord. Kijk en luister naar de trailer van Omroep West. Hoe kunnen wij dit als samenleving en als overheid laten gebeuren dat er eigenlijk een tikkende tijdbom door Den Haag rondloopt? 's Ochtends vroeg in een Haagse supermarkt wordt ineens iemand doodgestoken. Als je dit kan niet gebeuren. De verdachte is Jamel L., iemand voor wie al tientallen keren is gewaarschuwd. Ja, de politie deed echt niks. Gewoon echt niks. Hoe kan dit? Waarom loopt de verdachte vrij rond? Hierop proberen wij, Lisa Jansson en Chris van Dijk, antwoorden te vinden in de podcast De Supermarktmoord. We ontdekken dat Jamel al vanaf zijn jeugd agressief en gevaarlijk is. Eén keer rende ze achter mijn broer. Ze wilde zijn hoofd afhalen en de hoofd bij mijn moeder brengen. Een psychiater noemt hem een gevaar voor de samenleving. Toch grijpt niemand in. Er is geen alarmbel, nergens afgaan. En als dat wel was gebeurd, dan had mevrouw nog geleefd. Hoe meer we horen, hoe verbaasder we zijn. Voor ons reden om nog dieper in zijn leven te duiken. En dat leidt uiteindelijk zelfs tot een ontmoeting met Jamel. Wat gebeurde hier? Daar had ik echt helemaal geen rekening mee meegehouden. Nee, ik ook niet. Luister naar De Supermarktmoord. Wie de hele podcastserie, die bestaat in ieder geval uit 3 series. De steekpartij, Jamel's Hawaïaanse Koninkrijk en Leven op Curaçao, kan naar www.omroepwest.nl. En dan gaan we naar Mexico, want daar zijn veel mensen de straat op gegaan na een vermeende ontvoering van een bekende journalist. Het gaat om een journalist die werkt in de stad Guadalajara. Het is Jaime Barrera. En hij is een van de populairste in de streek. Hij wordt door veel mensen beluisterd. Maar dinsdag, na een radioprogramma, liep hij de straat op en is hij door 3 of 4 gewapende mannen in een auto meegenomen. En hij is niet meer teruggevonden. Het is trouwens niet de eerste keer dat journalisten slachtoffer zijn van geweld, ontvoering en zelfs moord. Want sinds 2000 zijn er meer dan 150 journalisten vermoord in Mexico. Er zijn veel mensen de straat op gegaan omdat ze protesteren tegen dit geweld. En ook omdat ze vinden dat daarmee de vrije pers de mond wordt gesnoerd. Daar zijn ze op tegen en Mexico wil dat er meer bescherming komt van de journalisten die hun werk dan gewoon zouden moeten kunnen doen. Het Openbaar Ministerie heeft zich ook al over de zaak gebogen, maar tot nu toe is er weinig duidelijkheid over de vraag waar Barrera naartoe is gebracht door zijn ontvoerders. Dit was het belangrijkste nieuws. Bekijkt u ons via Facebook, volg ons dan. Bekijkt u ons via YouTube, abonneer u dan op Extra Journaal. En wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.